RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio. Want je staat altijd voor me klaar en nooit wil jij hier iets voor. Lisanne, Ja? kun je dus even vertellen hoe dat blomke eruit ziet? Want wij hebben hem zelf nog niet gezien. Nou, het blomke ziet er heel mooi uit. Het is een beetje roze, maar bordeaux red. Er zit oranje erheen, maar wit. Het is heel mooi. Klinkt goed. Oh, Ik heb daar een foto van, dus dat komt helemaal goed. Oh, helemaal goed. Ja. nou, Ja. helemaal goed, helemaal goed. En kist even in het heel kwart zeggen, was dat al je just op dit moment? Het zit op dit moment gewoon strikken. En waar krijgt de eigenaar van het blomke eikeltje? Lisanne, ren heel voorzichtig naar die door en liet eens jaren wat er gebeurt. Doe je daar? We hebben een blomke voor jou. Ja. En weet je misschien ook van waar die zo kunnen komen? Of, Ik voel echt met. Misschien wel van mij. die komt van Matthijs. Komt dit van mijn dag? Ja. Oké, dankjewel. Ja. En wat is de reden? Nou, omdat jou voor een heel moeilijke periode binnengaat. Dus hij jou dit blomke of het zinnen voor Matthijs. Nou, hartstikke bedankt. Ik ben heel weer. Ja. Mijn dochter is bevallen van een lidspop 14 weken betekent. Nee, dus die kreeg, dankjewel, kreeg ik zelf per jaar, dus dat 4 jachtkanker hier. Dus die is niet meer verstoord. Dus het is vrij heftig. Mooi dat mensen gewoon zo daar rond. Nou, ik wil hem wel heel graag hartstikke bedanken voor dit prachtige mooie bosblom uit hier net hoeft. Ik weet dat het waardeerd wordt aan alle kanten. Maar ja, het is niet zo. RTV